Weet je wat het is, Roger? Nee. Wij zijn allebei visueel gehandicapt. Ja? Oh. Jij ziet niks. Ja? Ik kijk alle kanten op. Ja? Dus eigenlijk is het zo dat wij met z'n tweeën gewoon precies evenveel zien als de gemiddelde mens. Ja, dus eigenlijk zijn wij zijn we een graadmeter? Samen zijn wij de gemiddelde mens. Guido Weijers, welkom. Welkom. Leuk dat je er bent. Een eer voor me om een interview met je te mogen doen. In deze Roger Ziet Sterren. Man van de Oudejaarsconferentie afgelopen jaar. En op dit moment toerend door Nederland met een masterclass over geluk. Een masterclass geluk. Wat is een masterclass geluk? Ja, het is iets anders dan wat mensen van mij gewend zijn. Normaal gesproken is een voorstelling echt lach of ik schiet. En nu geef ik eigenlijk een soort theatercollege, maar dan met humor. Maar wel 1,5 uur lang alleen maar over het onderwerp geluk. Dus ik heb ook echt verdiept in geluk. Ik heb gestudeerd aan de Erasmus Universiteit in Rotterdam om me te verdiepen in geluk. Ik ben naar Bhutan geweest. Ik heb zelfstudie gedaan. Dus dit is wel echt wetenschappelijk onderbouwd. Je bent een geluksspecialist. Ik weet er veel van. Ik ben geen goeroe die mensen gelukkiger maakt. Wat is geluk voor Guido Weijers? Ja, dat wordt me heel vaak gevraagd. Als je de wetenschappelijke definitie die ik ervoor heb gemaakt wil horen, dan zou ik zeggen: geluk is de perfecte balans tussen plezier, tevredenheid en zingeving. Als je al die 3 dingen in je leven hebt, dan kun je volgens mij ultiem gelukkig zijn. Als je mij persoonlijk vraagt, wat is jouw definitie van geluk, dan zeg ik bananenkwark. Oké. Nou, het feit dat wij hier nu samen staan is voor mij al een geluk, maar ook een gevoel van geluk. Ja? Ja. Dat is goed om te horen, Vind ik wel. Ja. Dat maakt me vrolijk. Ja. En dat komt ook door de persoon wie jij bent natuurlijk. Een masterclass geven over geluk. Maar goed, je bent erin aan verder studeren gegaan. Dus ergens kwam die fascinatie vandaan van waarom ga ik geluk studeren? Wanneer is dat gebeurd? Ja, ik vind het zelf zo'n interessant onderwerp. En vrienden van mij, die zag ik af en toe worstelen. Weet je, dan ben je tussen de 30 en de 40 en dan denkt iedereen, is dit nou alles? En moet ik nou met mijn werk misschien iets anders of zo? Dus je ziet mensen een beetje op zoek gaan naar geluk. En toen dacht ik, volgens mij is het helemaal niet zo moeilijk gelukkig zijn. Maar ik ga eens even kijken wat mensen erover schrijven die geen yogales geven, of die geen mindfulness geven, of die niet per se iets te verkopen hebben in geluk, maar gewoon wat zegt de wetenschap over geluk. Dus eigenlijk was het voor mij heel logisch. Ik vond het zelf een interessant onderwerp en ik vind het altijd fijn om te praten met mensen over wat vind je belangrijk in het leven. En toen dacht ik, nou laat ik dat praten dan eens met een hele zaal doen. Ja, fantastisch. Ja. Top. Is het een goede timing? Want nu, wat we allemaal meemaken om ons heen, er gebeurt een hoop, er gebeuren een hele hoop negatieve dingen. Toch ben ik zelf ook altijd van mening van probeer daar dan toch ook nog het positieve uit te halen, als dat kan. Zijn we niet allemaal een beetje te weinig bezig misschien met geluk? Of te veel. Je kunt het naar 2 kanten uitleggen. Je kunt zeggen we zijn te weinig bezig met de dingen waar het echt om gaat in het leven. Dus ik geloof wel dat zodra je baas vraagt of je wil overwerken, dan zeg je meteen dat dineetje dat je s'avonds met je vrienden hebt, dat zeg je af. Ja. Dat is eigenlijk heel gek, want als je gaat kijken waar mensen het gelukkigst van worden in hun leven. Is dat je met vrienden? Ja, dan is het sociale contacten, vrienden, je familie. Dus eigenlijk heel gek dat je dan je werk voor laat gaan. Tegelijkertijd, je hebt geld nodig, daarvoor moet je werken. Ja. Maakt geld gelukkig. Nou, als je echt 0 euro hebt, dan word je van 1 euro wel gelukkiger. Maar als je al een basisinkomen hebt, dan voegt heel veel geld niet heel veel meer bij aan geluk. Dus we focussen ons denk ik wel echt op verkeerde zaken. En tegelijkertijd willen volgens mij veel te veel mensen nu wanhopig gelukkig zijn. Want niet gelukkig zijn mag tegenwoordig niet meer. Nee, je moet gelukkig zijn. Ja, kijk maar op Facebook, kijk maar op Instagram. Iedereen heeft een fantastisch leven. Ja, precies. Oudejaarsconferentie afgelopen jaar gedaan. Dit jaar weer? Ja. Dit jaar weer. Wauw. Ja, leuk hè? Goed. Ja, daar ben ik ook heel blij mee. Hoe werkt dat? Want je hebt het nu afgelopen jaar gedaan. Op een gegeven moment word je daarvoor gevraagd, neem ik aan. Ja. En hoe ga je dan met die druk om? Want je weet het natuurlijk bij tijd, ze gaan je niet een week van tevoren bellen.
Maar die druk, laat die nagelang het jaar vordert, laat die druk op? Nou, ze zijn al wel vrij op tijd met het vragen. Dus de aanvraag ligt er nu ook al. En het is nu, wat zeg ik nu, april. Ja. Nou, ik wist het al een maand of anderhalve maand. En vanaf september, 1 september, staan we al in het theater. En dan zijn we al aan het spelen. Dan ben ik al 1,5 uur lang grappen aan het uitproberen. Dus ik weet eigenlijk begin september hoe zenuwachtig ik me moet maken. Ja. Als er begin september al genoeg gelachen wordt, dan heb ik rust. Als er nog heel veel bijgeschaafd moet worden, wat we sowieso wel blijven doen tot de laatste dag. Dat zou ook wel moeten gezien de actualiteit, denk ik. Tuurlijk, en dat is ook het leuke van de oudejaars, dat er tot aan de laatste dag dingen kunnen gebeuren. Maar ik vind het juist een leuke tak van sport, dat het zo dynamisch is, dat er elke dag iets kan veranderen, dat je elke dag nieuwe dingen leest, waar je denkt, dat moet er vanavond in. Dus sommige mensen zouden daar heel zenuwachtig van worden. Ik word daar juist, ik krijg daar energie van. Dat het nog niet af is, dat vind ik juist wel een lekker gevoel. Ja, zo van er kan nog van alles gebeuren. Ja, en dat vind ik zelf ook, dat vind ik wel, nou niet spannend, dat vind ik dan, daar kik ik op of zo. Ja. Dus dat ultieme gevoel is ook weer geluk, hè? Ja, maar dat is gewoon dat maakt stofjes in je lichaam vrij, een soort spanning, een soort sensatie, een soort avontuur. Want als je vanaf 1 september elke avond exact dezelfde voorstelling speelt, ja, zo zit ik zelf ook niet in elkaar. Nee. Maar volgens mij kan dat in cabaret ook niet echt. Want ik denk dat je, ja, in basis heb je natuurlijk wel je grappen. En nou heb ik het niet over een oudejaars, want ja, dat moet gewoon naar de actualiteit toe. Ja. Je hebt in basis, neem ik aan, wel je grappen voor je programma wat je schrijft. Maar dat kan natuurlijk ook daar weer van alles gebeuren. Dat je denkt, maar dat moet ik wel meenemen eigenlijk. Ja, je moet sowieso alles wat ik zelf interessant vind, moet ik meenemen. Ik word wel steeds kritischer ook in dat het niet per se, als de opening van het nieuws was, wil ik niet per se zeggen dat ik het ook in de oudejaars moet doen. Omdat ik vind dat het wel vanuit mezelf moet komen. Maar ik volg meestal maar gewoon mijn gevoel. Waar wil ik het over hebben? En wat was er in het nieuws? En die twee combineer ik en dat verander ik elke avond. Ja. Nou, zo zit het een beetje. Het is een beetje tennissen met de zaal. Hè. Soms gooi je een grap de zaal in en dan die bal komt ergens een keertje terug. Dat is dan bij mij dan de lach of een stilte, maar dat is een soort dynamiek met de zaal. En zo speel ik elke avond een tenniswedstrijd. Ja. Ik gooi een grap de zaal in, die komt terug, dan gaat de volgende en dan zo heb ik een mooie ritme te pakken. Ja. Nou, jouw vriendin thuis, is ze kritisch naar wat jij doet, hoe je het doet, wat je zegt, wat je niet zegt? Want het is fijn denk ik om een klankbord te hebben als je s'avonds thuis komt van, schat, wat vond je ervan? Ja. Om dan ook eerlijk te horen van, ik vond het helemaal niks of ik vond het geweldig. Nou, ze vindt dat wat ik maak over het algemeen wel heel goed, maar dat vindt ze pas goed als ze het in de zaal ziet. Ja. Als ik thuis grappen uitprobeer, als we bijvoorbeeld allebei onze tanden staan te poetsen, ik zeg ik heb nou iets leuks verzonnen. En dan zeg ik dat tegen haar en dan valt er af en toe zo'n dodelijke stilte. Dan kijkt ze me aan en zegt ze, oké, is dit nou echt heel grappig? Ik zeg, wacht even totdat je volgende week gezien hebt in de zaal, hoe dat het werkt. En dan heeft ze hem in de zaal gezien en dan zegt ze, sorry, je had helemaal gelijk, het werkt wel. Dus mooi is dat, hè? Ja, dat is ook de magie van humor of van weten hoe een zaal reageert of zo. Ja, dat is dan, Zo maak je hem eigenlijk toch ook weer een beetje samen, hè? Dan. Ja, nou ja, alle grappen die ik in de zaal doe, die zijn thuis wel al een keer uitgeprobeerd. Ja. En of ze hem nou goedkeurt of niet, dat maakt eigenlijk niet zo heel veel uit. Allebei de reacties is goed, want ik weet dan wat ik ermee kan in de zaal. Ik wil zeggen, je weet wel wat je ermee doet. Dat is belangrijk voor je, hè? Dan. Ja, zeker. Maar dat is niet alleen dan, oké, logisch. Maar gewoon in je werk is het ook mooi dat je dat toch kunt combineren dan. Ja. Top man. De cabaretier die masterclasses geeft, geluk overal te zien in het land. Langzamerhand loopt de tournee op zijn einde. Ja. Maar er komt iets nieuws terug, naast de oudejaars? We gaan tot 31 december de oudejaars spelen en dan gaan we vanaf februari 2019 weer verder met de masterclass Geluk. Dus dan gaat deze voorstelling nog een paar maanden verder. Al wel dezezelfde, je gaat hem niet helemaal oppoetsen dan weer? Nee, het is deze voorstelling, dan met elk jaar worden er bepaalde onderzoeken gedaan. Ja. Dus we frissen hem even op, maar het is in principe dezelfde show. Ja. Fantastisch. Ik vond het heel leuk om even bij je te mogen zijn, man. Leuk. Heel veel succes. Dankjewel, man. Top je te ontmoeten. Leuk. Guido, dankjewel.